Maar ja, dit binnen de plakjes met eventueel 's winters. Als het wetter net bevezen is, werden we de mobiele vogelkijkhut del zetten kunnen. Ja, een vogelkijkhut. Dat zag die zes in Jennewoord en overal in de Lauwersmaar staan vogelkijkhutten, maar die staan op het loon. En ja, ik hier zelf de gedachte om een pontontje te bouwen. Mooie constructie erop. En een dakje. Weet je, inklimmen kunnen met een trapje. Je moet er maar een boordje aanlezen kunnen. Je moet er makkelijk opstappen kunnen. Er moet goed hoe uitdacht worden. Hoe het eruit komt te zien, maar dat soort wezen kunnen. Nou, dit zou dus een van de mooie locaties wezen voor de vogelkijkhut om hem hier deel te zetten natuurlijk. En dat de mensen hier maar een eigen boordje in, dan vaar ik in of een boordje wat ze hier in trainen, want ik kan op verschillende plekken boordjes hier in trainen. En daar zoen je hier in en dan vaar ik in. En als je daar een middag of een paar uurtjes hier in die hut zitten willen, om dit een beetje te observeren wat hier al hier leeft. Vogels. Want ik ben net zo'n heel erg vogelkenner zelf. Het maakt mij net zoveel uit hoe een vogel heet. Ik ben meer een man, ik maak er graag naar zien. Als ik een mooie vrouw zie, dan hoef ik net te weten wat haar naam is. Nou, dat is maar de vogels. Ik zie wel eens een aparte vogel. Dan denk ik, nou zie ik het even op, maar dan ben ik een hele hoop vogels. Dan weet ik eigenlijk niet eens wat voor vogel het is. En als ik dan maar meesten vaar en dan vragen ze, wat is dat voor vogel meneer? Dan zeg ik, het is een rotgans of het is een huiszwaluw of een boereneend. Nou, dan ben ik meestal tevreden. Maar zie, nou sta ik eigenlijk te leeg. Ik zeg het net goed. Ik zou graag wat omheen willen. Ja, dit is eigenlijk net een goede hechte. Maar ik zeg al iets meer. Ja, beetjes die ik bedenk het. Ik zeg altijd, ik wil het wel bedenken en dan met een oor het maatje. Nou, zo zou dat wezen moeten. En zo zal het waarschijnlijk ook komen. En dat we sponsors vinden. Er wordt hier in Terhennen een liedje 120 nieuwe recreatiewenningen gebouwd. Nou, van elke wenning over daar nou eens 100 euro van krijgen. Dan winnen wij een heel eind paard met ons vogelkijk hut, ponton hut. Nou?